Ja, deze door weer. Die zit normaal bij op slot. En nou ja, mijn zoon die weer wat met de goot nog een gang, dus die hiermee wel las. En die is net weer op slot gekomen. En als hij net op slot zit, dan wordt het zo. Hij je Henkie gezien, hij je Henkie gezien? Nee, maar misschien tante Stienmie. Hij die Henkie gezien. Nou, ik ga hem net jongen, hè? Ik ga hem net, jong. Ik ga hem net, jong. Ik ga hem ook net, jongen. Zaterdag, toen is het hak dus hier op Steenbleun door. En wij weer in een andere rui naar het concert in Jervingen. En nou ja, weer leuk, we weer op een weeromreis. En toen bellen een van onze bijnen op dat Wuppie ontsnapt weer. Nou ja, dan de eerste gedachte was van, ja, zo'n beest is moeilijk te vangen, krijgen we die wel weg. En ik ben dan midden in de nacht nog even mijn wiel getokje en de zaklampen waren best, maar ja, net te vinden natuurlijk. Juster Janne bellen hier in aan. En nou, die Himsion, die ergens in de tuin. En eigenlijk dus achteraf weer nog vlak in de buurt van waar we Snedemiana ook al signaleerd hingen. Nee, ik dacht, wat denk je daar? Toen we dat een kangaroo zit mooi omheen, het bladje fretten onder de been. Nou, ik van de fiets en schien, maar ik dacht, ik moet zo net ha. Maar ik dacht, duivenkater, die moet ik naar daar in, dat ik te lopen in de hand. En toen lag iedereen in de garage daar, maar ja, daar zit net een door voor. Nou, ik dacht, nou maak ik maar even op mijn hoekje, maar ik ga net bij hem west. Toen ben ik naar Sjaam rijden. En toen had ik bij Sjaam in Westervrij en ik zei Sasa. Toen zei hij in Westergeest, wie je kwijt. Nou, toen gaan we hem ophalen. En nou, dat is eigenlijk best goed gegaan. Wij hebben die bands mee getesteerd. En wat gaas mee, wat touw mee, een skepnet mee. En nou ja, het is gelukt zonder dat de andere mensen naar de pas komen hoeven. En hier er weg. Maar een kangoeroe, waar hoort nog een kangoeroe thuis? Ja, we gaan ook maar cadeau krijgen. Ik had het net betaald. Maar het is leuk, hè? Je kent bijvoorbeeld dat je me de haan niet. Als hij dat doet, weet ik net, maar dan pakt hij me zo bij bij zijn voorpoortjes. Soms. En hoe kom je er nog dan? We gaan van onze zoon cadeau krijgen, mijn man en ik. Je noemt jongere beest, maar die heb je in de buiteltasten. Nou, mansje net, een vrouwtje wel. Ja? Dat scheelt een heel een. Ik denk een vrouwtje wel iets van zo'n 150 euro kost het. En een mansje kun je al voor 150 euro kopen. Op een kangoeroe-eiland, waar je kangoeroes vindt, gaat een kangoeroemoeder met de